Vandaag in de Royal Ballroom van Hotel Torarica vond de officiële opening plaats van de 8e editie van de social media conferentie. Voor de openingstoespraak van Jean-Luc van Charante, de CEO van Ineffable NV, was het tijd voor de Red Carpet Show, waarbij verschillende deelnemers van de conferentie de gelegenheid krijgen om foto's te maken en interviews te doen. Sunweb TV had een gesprek met ondernemer Rico Astrando Bommel en hij vertelt wat hij van het gebruik van social media in Suriname vindt. Het gaat de goede kant op, because if I need to think years back, it was horrible. But now with this group growing and me doing what I'm doing and being so popping, it's going the right direction. Wat zijn de kansen en de uitdagingen voor Suriname in de komende jaren? De uitdagingen zijn, we moeten weg van corruptie en dat is nog steeds de grootste uitdaging. Names and faces, dat is de grootste uitdaging. En ik denk als we daarvan afstappen, dan kan het wel de goede kant op gaan. Heel snel ook. Maar we moeten allemaal bijeenkomen en het helpen bestrijden. Corruptie, names and faces en al die dingen die daarmee komen. U bent influencer of content creator, meneer Rico. Wat is eigenlijk de boodschap dat u meegeeft aan influencers, jong opkomende influencers in Suriname? Ik ben niet... Oké, mensen zeggen ik ben een influencer, maar ik zie me meer als iemand die gewoon mijn ding doet. But I appreciate them calling me influencers. Aan die andere influencers wil ik zeggen, of die opkomende influencers wil ik zeggen, hou het gewoon positief. En probeer ook een boodschap mee te geven. Life is not all about funs and jokes. Als je influencer bent, dan krijg je heel wat jonge kinderen die je ook komen volgen. Maar ze zouden ook wel graag willen weten hoe jij denkt about bepaalde situaties. So, om lang relevant te blijven, kan je niet alleen komen met jokes en funs en stuff. Also show another side of you, then you will last longer. Because I know I'm gonna last long. Because I'm not just here doing what I'm doing. I'm with business, I'm starting business, I'm helping young entrepreneurs growing. So I will be here for a while. Social media kan gebruikt worden om je business eigenlijk ook te promoten of voor belangrijke doelen? Yes, that is social media. The weg social media pakt is that, you know. And it was created for creators, friends, family, and to treat each other nice, build community. Dat is waarvoor social media is. Wat is uw boodschap naar de gemeenschap? Boodschap is like, let's stay positive. Ook al door deze harde tijden, stay positive, because you staying positive will help you open doors also. It's just the energy, man. And some people have very negative energy around them, and that's not helping them grow and open doors. De Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM is van het jaar hoofdsponsor van de SMC. Andy Vliese, de woordvoerder van SLM, zei daarna het volgende. We zijn er niet alleen als sponsor, maar we zijn er ook als deelnemer, als participant. Ik zei het in een eerder interview al, knowledge en vooral technology, it always runs ahead of you. So om bij te zijn met de laatste technologie, de laatste ontwikkelingen, de laatste trends op het gebied van social media en alles dat daarmee gepaard gaat, zou je moeten meedoen aan dit soort dingen als bedrijf, to be on top of things. En ik denk dat het belangrijk is voor bedrijven om bij dit soort conferenties, dit soort seminars aanwezig te zijn. Is het de eerste keer dat SLM sponsort? Nee, we hebben eerder co-sponsoring gedaan. Alleen zijn we deze keer iets prominenter als sponsor. Je gaat het merken op de all-access passes van deelnemers. Dat we dus onze brand op de passes zijn. Je gaat merken dat we op alle shirts zijn van de totale social media crew. Dat is iedereen in een zwarte SMC shirt. Ga je merken dat onze brand er is. Dus we zijn dit keer iets prominenter aanwezig als sponsor. Ja. Dus wat voor invloed denkt u dat deze conferentie heeft op de samenleving? Ik denk dat als iedereen die hier aan participeert teruggaat naar zijn of haar omgeving en die knowledge zoals ze dat hebben gehad, shared. Omdat er een ethische kant is van social media en ik merk
dat vooral daarmee weinig rekening wordt gehouden. Iedereen denkt weg te kunnen komen met I can say whatever I like, I can say wherever I want to say it. En ik kan zeggen hoe ik het wil, wanneer ik wil, wat ik wil. Misschien wel, misschien niet, maar op social media snijdt het aan beide kanten. En je moet wel heel voorzichtig zijn met wat je zegt. En hoe je het zegt vooral. Dus ja, ik hoop dat mensen die hier zijn, bedrijven, dat ze dat ook sharen met hun personeel, sharen met vrienden. En dat we social media wel gebruiken tot benefit en niet andersom. Ja, u had het over technologie in Suriname. Met betrekking tot technologie, wat is eigenlijk het uitdagende of ja, de kansen, wat zijn de kansen voor Suriname met betrekking tot social media? Yeah, it's unlimited hoor, I think. It's unlimited. De wereld is een knop, a press away, a druk away. En ja, het is zo accessible. Dus ja, het is Suriname moet on top zijn of things. Anders ga je achterblijven. Anders ga je niet bij de laatste trend zijn. Anders weet je niet wat er gebeurt, hoe het gebeurt. En met de upcoming oil and gas industrie in Suriname en de ontwikkelingen die er zullen komen, moet je een goede technology hebben, om het maar zo social media technology hebben, to be on top of things. Hoor. Wat is uw boodschap en oproep naar de gemeenschap? Wees een participant van social media. En probeer op jouw manier een influencer te zijn. Hoewel je natuurlijk influencers hebt. En niet iedereen die zich influencer noemt is er één. Maar daar heb ik mijn eigen mening over. Maar ik zou zeggen, social media, use it to your benefit. En niet om anderen te breken per se. Omdat ik merk dat we run with the negative. En ja, dat stoot me een beetje tegen de borst. Jean-Luc van Charante, CEO van Ineffable NV, die daar de opening toesprak. Explain why money isn't everything at first sight, but why it does matter when it comes to social media and sales. So without further ado, I'm just going to focus on 3 topics today. I'm going to focus on awareness, consideration, and sales. There's a lot more that we could cover, but I'm also confident that not just these 3 points, all the points that are in the traditional sales funnel are going to be touched upon this conference. Some of them have already been touched upon yesterday, and others will be touched upon today and tomorrow. So we're going to focus on awareness, we're going to focus on consideration, and we're going to focus on sales. So the first question is always, yeah, why awareness? And then you have this riddle like, if a tree falls in the woods and nobody's there, do you hear it? Or does it make sound? Well, basically it's the same with social media. Because a lot of people think, oh yes, social media, everybody should be on it and we need awareness. But we mainly need it because the question below, if it's not on social media, did it really happen? That's right now a question that you hear more and more often, like, oh, did it happen? Because I didn't hear about it, I didn't see anywhere. And when you see it on social media, like, yeah, it happened. I mean, that's a film in live, so we saw yesterday how at a Jarakopang, people were eating a live chicken. And we were like, okay, that really happened. She didn't make it up that they were eating a live chicken. It actually happened because it's on social media. And that's one of the strengths of social media, but it can also be a weakness. Because with the future of AI, things can be a little bit manipulated. And not everybody understands it easily when something is AI and when it's not. So these are challenges that we face. But even in communication, if you're only on social media once a week and your competitor is on social media daily and you post similar stuff, they will reach out to your competitor more. That doesn't mean they sell more than you. It doesn't mean that they're better than you. It doesn't mean that in all cases they drive better sales, but they have higher visibility and they're easier to reach. Yesterday we also spoke
There were 2 sessions on Virtual's leadership strategies and on how to communicate as an ideal place to work by Samisha and Gail. And we really shortly touched upon this as well. Like, if people don't know that your business exists, how are you going to find people that want to work for you? And these are 2 topics that a lot of companies, especially traditional companies in Suriname, but also outside of Suriname and the rest of the world, they really struggle with. The first thing they struggle with is visibility of their brand. Because their brand is less and less visible, they lose their market share. But also, the Gen Z doesn't even know the company exists. So they're searching for new marketeers, but they cannot find them because their way of communicating is out of touch with the workforce that they are trying to get to work at their company. So yes, awareness, awareness, awareness. We live in an attention economy, and it's very confronting to know that a human being has a shorter attention span than a goldfish. That's like we're watching Finding Nemo, and Dory forgets quite a lot, and then we realize, oh, we forget more than Dory. Because the amount of information that we have to process takes so much of our brain capacity that our attention span is becoming shorter and shorter and shorter. Hence TikTok. TikTok is a highlight reel of videos that if you don't know the difference between a highlight reel and a full movie, you don't realize that information is so concise and so small and so little compared to a full-on documentary that you don't always get the context behind the message. So if you use a TikTok as general information, or even worse, research, you can end up pretty disappointed. And yes, I had conversations with youngsters that think that cow milk is actually wrong and there's an additive making it white. And I was like, wait, I milked an actual cow. That's not true. But that's the importance of understanding what happens when our attention span is so short and we really only focus on small bits of pieces of information for a very short time and then we move on to the next video. Another thing that was spoken about at the creator meetup yesterday, attention is currency. I think Paul Robato, our close keynote speaker, talked about it. Right, Paul? Yeah. Yeah, look over there. So Paul basically said, yeah, sure, you need to monetize your social media. I mean, he would be crazy if he didn't monetize this. But the attention is just important. If you understand how the attention works, and we're not just talking personal branding, we're also talking corporate branding. If you're able to keep the attention going of your target audience, it will be so much easier for you along all the other steps that you have to take to sell.